Mediagilde is een business incubator voor nieuwe media. Dat wil zeggen dat jonge start-ups naar Mediagilde toe kunnen komen. Die worden dan geselecteerd en vervolgens begeleid naar de markt. Dus dat wil zeggen of een eerste klant, of een investeerder of een andere manier om zeg maar, verder door te groeien als bedrijf. Start-ups hier beneden die hebben bijvoorbeeld de internationale media gehaald. Iemand heeft bijvoorbeeld The Wired gehaald, wat een groot Amerikaans tijdschrift is. Een ander team wat hier gezeten heeft de Apple Developers Award gewonnen voor een applicatie die ze geschreven hebben. Dus ze hebben een prijs gekregen van Steve Jobs. En er zijn natuurlijk mensen die hier investeringen opgehaald hebben met hun bedrijf. Dat is natuurlijk een teken van succes. Nederland is natuurlijk een klein land. Dus wat je als organisatie in Nederland graag zou moeten willen, zeker als het gaat om media, want dat is natuurlijk heel internationaal, is die verbinding met andere hubs, zoals dat genoemd wordt, verder te versterken. Nou, wij zijn bijzonder omdat we sowieso een van de eerste op media gerichte incubators zijn, met name nieuwe media. Ten tweede zijn we bijzonder omdat we in een heel vroeg stadium bij bedrijven aan boord stappen. De Enterprise Award is eigenlijk een van de eerste stappen geweest in de richting van Europa. Heel veel innovatie-initiatieven in Nederland zijn heel erg gefocust op het Nederlandse klimaat, maar ook de Nederlandse talenten en de Nederlandse markt. En die is eigenlijk te klein voor heel veel initiatieven. Mensen zijn nog veel te veel gefocust op Nederland. Dus het is gewoon heel goed om te kijken van goh, wat voor impact heeft mijn organisatie? Hoe zou ik die impact bijvoorbeeld kunnen vergroten? Dus ik denk dat voor heel veel organisaties alleen al als oefening voor de positionering van zichzelf interessant is om mee te doen. En uiteindelijk draait deze competitie niet om de prijs. Het gaat erom dat je aansluiting vindt bij Europese initiatieven. Want dat zou de toekomst moeten zijn van heel veel van de organisaties die nu actief zijn en zullen worden in Nederland.